Vrijdagavond 28 maart 2014 is een historische dag voor Destel Trappers. Bij aartsrivaal Den Haag wordt namelijk het kampioenschap van Nederland voor 2014 veiliggesteld. De ontlading is enorm en de blijdschap kent geen grenzen. April 2014 voor het ijsportcentrum in Tilburg. De rust is wedergekeerd in het team van de Trappers. Spelers en staf stappen wat onwennig in om een rit te maken naar het stadhuis. De rust zal van korte duur zijn. De stad Tilburg zal weten dat Destel Trappers na 6 jaar weer de beste ijshockeyploeg van Nederland is. Onder politiebegeleiding trok een carnavalswagen, omgedoopt tot platte kar, onder andere over de Tilburgse Cityring. Aangekomen op het Stadhuisplein waren enkele honderden fans toegestroomd om de kampioensploeg toe te juichen. Onder hen burgemeester Nordanus en sportwethouder Blauwbroek. In het jubileumjaar van het 75-jarig bestaan, met het winnen van de beker en het kampioenschap van Nederland, kon het natuurlijk niet uitblijven. Uit handen van de burgemeester ontving Trappersvoorzitter Van Gestel de zilveren legpenning van de gemeente Tilburg. Hij heeft een paar centen gekost, maar... hij is verdiend. Geef hem aan jou. Dankjewel. Gefeliciteerd voor de hele club. We are number one, we are number one. We are number one, we are number one. In zijn dankspeech refereerde de voorzitter aan het feit dat Trappers van ver is gekomen. Met steun van velen staat Destel Trappers waar het nu staat. Maar daarnaast wil ik ook bedanken onze sponsoren. En ik zie hier Gert-Jan staan, die vanuit Destel en vanuit Trijkoop echt heel veel heeft gedaan en nog heel veel gaat doen. Ik zie Ad Rock staan, die ook weer heeft gezegd dat hij 3 jaar door wil gaan als oudsponsor. En zo zijn er nog veel meer mensen die onze hele grote club blijven steunen. Eventjes alle spelers, jongens bedankt. Even applaudisseren, vrienden. Het ontvangen van de zilveren legpenning vormt het einde van een mooi seizoen ijshockey in Tilburg. Waar maar weer eens voor de zoveelste maal is bewezen dat Tilburg dé ijshockeystad van Nederland is.